Hallo. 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 Ik ben Geert. Bettina. Bettina? Bettina? Jawohl. Ach, Bettina. Nou, Bettina, jetzt geht los. Jo. Dit is Simmer in Friesland. In de komende weekend bij jou wijs op het merk van de recreatie in Friesland. En ja, we doen het er echt letterlijk in. Dus we zoeken naar wat voor recreatie Friesland bij Gelijkste Bierden had op allerhande merk. Wij praten met de recreatieondernemers, wel laten u eens onderdompelen in dat wat ze te bieden hebben onder toeristen. Maar aan de andere kant laten we vanzelfs ook zien hoe die toeristen dat beleven. Die recreanten in Friesland. Dus dan zit ik hier nou op een prachtig bootje ergens in de buurt van Terhinnen. Met Bettina uit Duitsland en Sip. Dat is de man van de haven Terhinnen. En we gaan met dit prachtige oude bootje het wetter op. Ik weet helemaal van niks. Sip die begeleert mij. En hoe het verder komt, we weten het net. Eén ding is wis. We hebben een prachtig waar bij. Simmer in Friesland. En dit is Sip. Hij weet alles van tjotters. Gelukkig maar, want ik had er het meeste verstaan net van. Mastworpen weet er ook van alles van. En hoe je met zo'n schip omgaan moet, vreeg je het Sip en het komt kleer. En hij leert het mij. En waar staan we op? Dat zie je van de Friese bootjes. Tjotterke. Tjotterke is een platbjaam met een zitkant naar pisswitjes. Wat er met die bootjes is, ze binnen, als men erop stapt, dan denkt men altijd van ja, het zal wel wat meevallen. Maar in het begin is het dus altijd een beetje van, het is nogal een wiebelig bootje. Ja. Wat voor mensen krijgen we aan boord? Nou, we hebben een zielgroep. Ah, goedemorgen. Goedemorgen. Uit Duitsland. Wieder kein Weltpokal. Schade, schade jongens. Zijn we gewoon Duitse mensen of hebben ze een relatie met de zielsport? Ja, ze zijn lid van de segelgroep Halten. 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 Dat is een beetje dezelfde omgeving als hier. Ik van een beetje Tiefmoor, ja, wat ze daar hebben, dus de turfboeren. Hè? Ja. Die bootjes zijn van de tjottervrienden, die hebben dus dat doel om dus het spul in stand te houden. Ja. En de jongen om zo volle mogelijk de kennis mee te leren. Zo, we vangen aan met dat boot zegelvettig te maken. Dat heißt, eerst een mast hoog. Nou zo, doe je zie je. Ja, dat is zwak. Nou, mijn probleem, dan hangt het pas. Ja, oké. Ja, kom maar. Welkom aan boord. Past het weer, joh. Maar vanuit die varen, dan ben ik even onderwijs. Daar ben ik nou wel achter. Even de fok aanslaan, je. Ik denk dat we het grutzeil erop zetten. Dan loopt ze hier achterlangs. Ja? Dan loopt ze naar onderen. En dan loopt ze het lange stuk. Nee. Bettine, bist du fertig? Laat het even. Los geht's! Los geht's! En dan geven we met z'n ongelukken. Ja. Oké. Vervieren op het wetter, dat valt niet altijd af zelfs. Want je moet er wel eens jeder voort als uit je wollen en dan moet je even vervier regelen. Wij dienen dat even heel luxe met Herman en Thea. Wat een prachtig schip. En Herman en Thea kunnen bij de chauffeuren. Dat is lekker makkelijk. Barkas. Ja, In dat schip, barkas. Ja, dat is het type schip. Dat is het type schip. Ja. Wat is het kenmerk van een barkas, Herman? Nou, een barkas is een stoer, laag schip. Gebouwd voor de Friese wateren, een doorvaarthoogte van 2,35 meter. Dus we kunnen onder de meeste Friese bruggen door. Ja. Want die hadden vroeger een standaardhoogte van 2,40 meter. En wij kunnen dus op wat kleinere wateren ook varen. Maar het is een stoer, stevig schip. Ja.
Nou, dan heb ik je met die skrek in de haven al even getroffen. Toen zei je van ja, we praten geen Fries, maar we zijn wel Fries. We vielen is Fries. Ja, Ja. meer dan. We horen niet in Holland. Nee? Nee, het voelt hier gewoon zo heel goed. Het wordt ons heel vaak gevraagd van, kom je weer naar Loosdrecht terug? Nee. Nooit weer? Nou ja, we gaan zo af en toe eens een weekje. Ja. Dan gaan we met de boot een weekje naar Loosdrecht en dan weten we niet hoe snel we terug moeten. Nou, we hebben onze kinderen, we hebben nog 1 zoon in Loosdrecht wonen en daar is ook zo die kleindochter, die hoort daar ook thuis. Dus we hebben nog wel binding met Loosdrecht, maar nee, we gaan altijd weer ter Henne is nou ons Ter thuis. Henne, dat is je Ja. thuis. Ja. En nou Herman, dan heeft ik wat een maatje met Ter Henne haven. Hè? Wat is die functie daarin? Ja, ik zit in plaatselijk belang, daar ben ik penningmeester en toen de haven ontwikkeld werd, toen is plaatselijk belang daarbij betrokken geweest. Want dat heeft nogal wat voet in aarde gehad voordat de haven er was. En het dorp en wij ook als plaatselijk belang wilden graag dat het echt een klassieke schepenhaven bleef. Waarom woon je hem dat nou zo graag? Want ik bedoel, dat had ik zien beperkingen naar werk. Ja, heeft zijn beperkingen, maar dat waren de doelstellingen van Bram. Dat was zijn hele plan om een klassieke schepenhaven te houden. En we hebben als plaatselijk belang gezegd van nou dat steunen we en dat willen we ook graag. Maar dat willen we ook in lengte van jaren. Dus ook als Bram in de toekomst iets anders wil gaan doen, willen we wel zorgen dat het een klassieke schepenhaven blijft. Want zo is het ontworpen, zo is het gebouwd. Nou, en een klassiek schip, dat is natuurlijk heel rekbaar. Want we hebben nou de Chotters gezien vandaag. Maar een stalen motorjachtje uit de 30e jaren is ook klassiek. We varen mooi. Waar gaan we eigenlijk heen? Ik heb geen idee. Nou, Thea, wist je wat, Thea? Waar eindigen we dit? Het is eigenlijk heel leuk. Hier vaart natuurlijk ook de Comedie onder ons. Maar we hebben hier ook de eilandjes van onder ons. Dat is heel leuk. Op een eiland hier, net een klein stukje verderop. We kunnen er misschien zo langs varen. Daar heb je een monumentje van Its Willemsma, de bekende kunstenaar. Die heeft een spaarpot gemaakt. Er wordt vaak aangelegd aan het eilandje. En onder ons heeft toch wat geld nodig. En heeft hij in het model van een Porsche heeft hij daar een contributiebus gemaakt. Nou, ben weer waarom in Ter Henne haven. En wat tref ik hier gewoon in het restaurant? De LM Club. Dadelijk maar even jaren wat het is. Eén ding weet ik wist van. Ze kan geweldig mooi jongen. 1, 2, 3. Mooi is ons bootje, groot en plezier. Dans op de golven, kom aan je aan de wier. LM Club dus. Even jaren. Misschien wel een bijzondere boordwet. Goedemorgen. Ja, goedemorgen. De LM Club. Wat is dat? Lundersdorf Mobile. Dat is de naam van het schip. Nee, dat is de ontwerper. Het ontwerper. De ontwerper, een Deense ontwerper. Ja. Lundersdorf Mobile. En die had deze gebouwd, als 20 is dit. 28 achtst en de 30 en de 32. En de 24. En de 24 heb ik nog gezegd. Het is Deens, leuk hè? Het is Deens, ja. Ja. En let weer die man ook hier op wiekenbouw van die grote moen voor elektriciteit. Ah. En toen ben die man verkocht naar Engeland. En die hadden alles verbaan behalve de 20 mal. En die laat nooit in werken. Waarom kies je voor zo'n boot? Het zijn meestal mensen die eerst een zeilboot hebben gehad en dan toch niet zo graag een motorboot willen, maar een beetje dat zeilen, maar wel wat meer comfort. En er zijn ook motorzeilers, dus dat wil zeggen dat je kunt ermee zeilen, maar je kunt het zeil ook gewoon laten zitten en dan lekker met de motor verderop. Ik heb me wel laten vertellen, en als ik hier een beetje om me heen kijk in deze haven, dat het een beetje een seniorenboot is. Klopt dat? Ja. We worden echt oude vandaag hoor. Dat komt ook omdat deze boten al 25 jaar niet meer gebouwd worden. Maar ze gaan toch van hand tot hand over. En dat zijn natuurlijk meestal mensen die eerst gezeild hebben tot hun 50ste of hun 60ste. En dan zeggen van nou, dat wordt me toch een beetje te veel. Ik wil niet direct afstand doen van het zeilen, maar wel meer comfort. Een beetje meer comfort. En er is dus een club, dus er is enige verbondenheid tussen de bezitters van zo'n boot. Ja, er is ooit al 30 jaar geleden, is er iemand geweest die zegt we moeten daar een club van maken. En dat was eerst een club van 6 of 10 leden. Nou, zo langzamerhand zijn het meer dan 100 leden, dus in feite 200 mensen. Ja, en van die 100 leden zijn er dus zo'n 40 tot 50 echt actief dat die bijna elk jaar hier komen. Ja, want jullie komen ieder jaar
bij elkaar. Een soort reunie. Ja. Ik ken de krijgsteen. Ja, dat is een mooie nacht. Ja. Ideaal. Nou, en ben je hem dan zo'n hele simmer maar dit skip voor? Nou, heel simpel net, maar wie is twee en dan weer een paar dagen tussen. Ja. En dat is mooi waar gewoon weer. Als het niet meer werkt, ken dat, hè? Ja, dat is ideaal. Ja, dat is. Nou jongen, daar met de werken. Nee, dus ik Dat ben helemaal niet en dan ben je clear, hè? begin zondag, dat is lang genoeg. Mooi. Ligt het werk maar zitten dan. Doen wij dat wel. Ja, Geen probleem. had me toch eens. Dat is Ja. ik het beste. Ja. Maar als ik zo om me heen kijk, dan denk ik van, nou ja, jullie zijn dus wat op leeftijd allemaal. Ja. En toch 100 leden tellende club. Komt dat ledenaantal niet onder druk te staan door de relatief hoge leeftijd? Natuurlijk is er verloop. Vanwege het feit dat de mensen uiteindelijk, omdat ze 80 of 85 zijn, ermee ophouden met zeilen en hun boot verkopen. Maar die verkopen hem dan meestal aan mensen die weer 20 jaar jonger zijn. En die maken we gewoon weer lid. Die ontsnappen jullie niet. Die zeggen, wij willen weten wie die boot heeft gekocht. Ja, ja. Dus een actieve acquisitie van uw leden, begrijp ik wel. Ja. Ter Hinnehaven had verste boten lezen. Dat zijn net samen boten, die hadden wel om wat eerst van. Maar dan lees ik gewoon passanten, er zijn huisjes en ik zie zelfs een campers staan. We doen eens even een slagje door de haven om te zien wat voor recreatievolk hem hier nou bevindt in Ter Hinne. Wie geht's? Alles goed? Ja. Wie heißt das Haus? Gelbrich. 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 Gelbrich is 8 hier. Zit in groep 6. Ze hebben een guide en die heet Bruintje. En ze hier de eerste. Hadden we nog één, alleen die is de 8, die is dood. Ze hadden dus 2 guiden. Ze hadden 2, aber einer ist tot. Dat hadden ze staan. Oh, nou, schön is het Gelbrich. Oké. Ja. Ach, zo schön. Zo schön. Wie kommen Sie hier? Wie weiß das hier? Der Segelverein in Haltern. Ja, Die Bettina. ja, Bettina. Die Bettina. Ah, mein Favorit. Ja. Bettina. Bettina. Ja. Und die hat das für unseren Verein organisiert. Ah. Die haben also durch Zufall sind die hier mal Zufall. Das war klar. Ich glaube Zufall. Letztes Jahr oder vorletztes Jahr haben die hier schon mal Ferien gemacht. Ah, okay. Und dann haben die von dem Verein aus machen wir so Ausflüge, alle Mann. Und dann haben wir gesagt, fahren wir hierher. Ja. Und dann hat sie mit dem Bram gesprochen, das ging wohl. Wir haben ja viele Häuser, wir haben 7 Häuser, glaube ich. 7 Häuser. Ja, 1, 2, Ja, ja. 4, das hier, ja. 7 Häuser. Okay. Ja, kijk maar. Gucken. Ja, dat is het. Slafzimmer. Slipkimmerke. Hey, mooi. Leuk. Nog een slaap. Nog een slafzimmer. Surprise. Nou, Conny, kommt jetzt auch ins Fernsehen. Ach, das sind die. Ja, das sind. Jetzt kommen die Kamelen. Ich will nicht. Die will nicht. Ah, Kannst du auch vor. die kommen für das Haus. Ja, genau. sehr schön. Ja, sehr schön. Oh, Wilhelm! Oh, de melk komt Die over. Kopfrau. Nein! Ach, Wille, du und deine Milch. Das wird teuer. Ja, das ist teuer. Ja, das ist Bettina da drüben. Bettina! Bettina! Joehoe! Die favoriet, hè, Bettina? Ja, kein Problem, bitte. Tschüss. Tschüss. Vielen Dank. Ja, kein Und Problem. toi, toi, toi bei der Regatta, hè? Ja. Ah, okay. Ich bin dafür, ihr macht erstmal eine Pause. Guck mal, wie ihr aussieht. Wir kommen gerade alle von der Innen. Ja, jetzt ist Schluss. Ja. Komm mal hoch. Wir machen erstmal eine Pause. Nein, ich mach keine Pause. Ich hab schon Pause. Mika, lass mal. Komm. Goedendag. Goedendag. Kun je wel wat willen zijn, hè? Nou, maar wel berekenen. Jongen. Ik vermaak mij hier wel hoor. Ja, dat heb ik wel in de gaten, ja. Ja, hè? Ja, dit is ideaal. Nou, hadden we andere plannen trouwens. Hoor. Vertel. Wat is in de plan? Ja, we wouden richting de eilanden, Vlieland en zo. Oh, dat is wel weer even heel wat anders. Ja, we hebben een kleindochter aan boord en dan moeten we ons even wat rustiger draaien. Ah. Dus we blijven even met hier in het haventje hangen. Ja. Ik heb de heer even op straks. Maar je woont naar Skilge? Ja, dat was de bedoeling. Echt leuk. Ja, dat is ook hartstikke leuk. Maar hoe kom je dan in Ter Hinne? Ja, hier liggen we normaal gesproken. Ja, dat is wel vriend, ik net. Nee. Oh, Ja, ik verzend wel, ja. Waar komt het wel? Greensland? Ik ben Greensland. Ja? Ja, helemaal. En je vrouw is een Fries? Ja, daar ben ik aan blijven hangen.
Ja, dat kun ik omdraaien. Ja, dat kan ook. Want jij bent de grunner van het gezelschap? Ja, dat klopt, ja. Ik bedoel maar. Ik ben hier in Friesland. Ja. Maar dit is je thuisbasis, ter hinne. Dit is dus de basis. Daar lees je hem geregeld. Je leest, nou, je leest het hele sim. Of de Hele hele sim. sim. Ja, hoe lees je hem dan hier, de hele sim? Nee, joh. Je hebt toch een boord op de varen, hoop ik? We zijn altijd in het varen. Ja, we zijn altijd vast. Nou, toevallig dat we hier normaal gesproken als we hier komen, dat we het inpakken. En wegwezen. En wegwezen. Ja. Alleen we, nou, dat vinden de kinderwaankjes en zo. Ja. De kleine kind en die ligt hier in voor 100 te slapen. Die laat even lekker sliepen. Maar Paak en Beppe die zijn even bij de poort nou. Maar die moesten even oppassen. Nou, dat kan wel. Doe hier het reisje naar Skiel even mooi naartoe. Dat moet wel op denken, ja. Mijn dochter die gaat verroezen en ja goed, dan wordt de vregen van Beppe kan je met hem oppassen. Ja, en dan zou ik Beppe net van nee. Nee, dat zit Dat ken ik. Nee. En dan de hele simmer op een boord zo'n beetje goed. Oh, want wat hè? Vorig jaar hadden we 20 dagen op een boord zitten. 20 dagen? Ja. Doet er met werken te werken meer? Ja, dat bedoel ik maar even. Hey, leg het even goed uit. Vakanties. Hey, als je me dit ziet, dan denk je van... Zeg, nou, hier hebben we de rentenier van Leek op te pakken, hoor je. Dat bedoel ik. Ja. Nee. De meeste weekend wat mooi waren zijn. Vorig jaar echt een hulpproject, een mooie dagen. Maar luister. In de wintermaanden zijn we altijd bezig. Of dan is hij in ieder geval altijd bezig. Ja. En in de zomermaanden heb ik gezegd, vind het prima dat je elke avond bezig bent, maar in de zomer is het over. Dan hebben we de boot en dan zitten we op de boot. Hier is een compromis. Want jouw binnen in principe dus een workaholic? Een beetje wel, ja. Ja, wat voor werk doe je? Ik zit in de verkoop, in de technische verkoop. Ja. Maar daarnaast ben ik thuis, heb ik toch een leuke werkplaats en doe heel veel aan houtbeweging. En dat is dan ook een hobby. Ja. Dus s'avonds ziet ze mij niet in de woonkamer. Nee, 10 uur komt hij binnen. 10 uur s'avonds kom ik binnen. En dan is nog even een borrel drinken en naar bed. En dat is het dan weer. Ja. En dat gaat daarin. En dat gaat zomers, gaat winters eigenlijk daarheen thuis. En toen hij jou zei van ik vind het prima. Ja. Iedere gek heeft recht op zijn gebrek. Dat is een verslavende hobby zeker, dat houtbewerken. Ja, dat klopt. Ja, maar dat gebeurt ook met zo met de boot net zo natuurlijk. En de zwaren die komen er altijd weer af en zo. Dat ben ook dingen die gebeuren dan ook. Het zit er wel prachtig in, mag ik zeggen. Ja, nou daar doen we dan ook ons best voor. Ja. Dat kost winters ook tijd. Ja. Kunst is rek op ter Hinnehaven. Wiggele Engelsma, dat is de man die het alles wit van skipjes. Hij maakt het ze van ijzer, hij maakt het ze op papier. Ach, Wiggele maakt het eigenlijk van alles een boordje. Ken je de verleden? Ja, het is heel matten, maar... Het is heel matten. Maar ik bedoel, wordt de kunst nog een beetje betaald? Jawel. Het kan beter. Maar wij leven er nog steeds van. Dat is mooi. Alleen nog als ze me vroeger op de academie zijn hier dat ik 50.000 kilometer in de auto zit te zoeken. Dan hier ik zeggen, daar traap je er net in. Oh, wacht even, 50.000 kilometer in de auto met hier? Ja, wij crossen alle evenementen nou. Nou, dit hier besteedt Riebe in Denemarken 200 uur. Nou, dan wil je dus uitnodigen van, goh, dat zou toch fijn zijn dat je hem daar wingen. Techbehoes, 9 juni in Heeg. Ja. Hebben we een moment daar om daar wat te zien te tekenen. Maak je dan ook speciale dingen daarvoor? Of? Ik doe alleen maar skipjes. Waar komt dat nou van? Waarom wil je wel in met skipjes tekenen? Nou, ik denk, een scootje geboren. Van jongs af aan opgroeid met boordjes, op scheepshellingen werken. Nou, in Koudem heeft dus die echte ateliers, ik zeggen, die thuis. Hoe komt die in deze halen? Nou, die Bram Tolken die woont toen een klassieke schepenhaven bouwen. En dan just dat verhaaltje wat in de krant van stiert. En denk nou, maar toch eens een contact ziekje, want ik ben wel nieuwsgierig. En toen win je dus 2 van die units, die win beschikbaar. Nou, toen dacht ik van, ja oké, mijn boord kan daar lezen. Ik kan hier zitten te werken. En we payeren het nationaal. Dat is het goed? Het begint erin. Een goed erin, nee. Nee. Zo, wij zijn toch afhankelijk van het publiek. Ja, de loop die moet je er langzaam inkomen. Ja. En net elke die je bent, komt die de schilderijen van mij. Zo wil ik dat ook net. Zo wil ik dat ook net. Maar dan mag je dan hebben dat de voeltje krijgt. Denk je, ja, dat die wil ik hebben. Ja. En dan ja. Het is een beetje lange ademwerk. Dit is gewoon lange ademwerk. Ja. Nou, we komen er wel. Bram en Tolke binnen de eigenaars van ter Hinnehaven. Bram weet alles van klassieke skippen. Hij had er een passie voor. Dat kun je zien aan die chatters. Hij vermaakt het er maar schoonmaai en hij bepaalt het beleid van de haven daar ook wel wat op. Maak een mooi zit, hoor. Nou, prachtig, hè? Ja. En dan steeds wij nog even dat het werk is, hè? Ja, dit is wel leuk voor dit is leuk. Het is een mooie dag. Het is een hartstikke leuke groep.
En de mensen zijn heel enthousiast. Ja, ze zijn heel enthousiast. Ze zijn nog fanatiek ontdaan, zo gaan ze zeggen. Ja, ze zijn, we gaan een regatta zegelen. Hè? Dus dat is ook niet zomaar wat. Nee. Dus dat is een keer om de eer van de club. Hè? Dus voor mij kun je een heel winterseizoen hier op teren. Ja. Dat is toch goed in hast. De regatta zegelen in Terhennen. Terhennen, ja. Net diezelfde erachteraan gooien. Bij de beet houden. En gooien. Ja, overboord. En denk, nice, dit skipt in één keer. Dat is heel mooi. Ophouden. Nou Bram, dit is mooi. Dit is mooi. Zo wil ik ook wel een jachthaven hebben. Ja, hè? Maar het zal wel wat meer budgetten, denk ik. Het budget heel wat meer dan. Dit is het uiteindelijke resultaat. En vervolgens als je ook een aantal jaren hast, gewoon dat is erom werk hast om zo hier te komen. Ja. Volgens mij heb ik een hele dag om daar weer op de ijsbaan van te gaan redden. Voorheen de ijsbaan, ja. In 2007 ben we begonnen met de eerste peel. En in 2008 ben we even met de haven en de huisjes. Ja. Waarom doet dat zo graag? Ik ben heel erg enthousiast over klassieke skippen, over die oude skippers, die doggen mij wat. En dat vind ik heel mooi om daar een accommodatie voor aan te bieden. Daar komt die passie bij voor die klassieke skippen? Ja, dat ergens van oudsher is dat is ergens in het verleden en als liet jonkje is dat dan al een keer fout gegaan. Dat is bij de zielskwallenkomst en bij de zielskwallen hebben we dan de keuze. Dan koest varen gaan in 60 kwadraten, maar wie een deel van de zielskwallen die varen dan in oude punters. En ik had direct enthousiast was voor de punters en voor oude houten skippen. Tussen de boeien! 15 seconden. 5, 4, 3, 2, 1. Nou ja, en dan die prachtige tjotterkes dat we hier maar in de slagwest hebben. Kom je de zielskwallen van Heeg? In het verleden de zielskwallen van Heeg. Die ben nu eigendom van de stichting Tjottervloot Friesland. En die werden op zich naar een plakje voor hun tjotters. Nou, zoals je hoort, de Kapperspoel en de Heenstenpoel, dat is ideaal tjottergebied. Dus mensen kunnen hier prachtig mooi zielen. Mensen doen dat echt met vreugde. En wij passen dan in de simmerperiode passen wij dan op die schipjes. Wij zorgen dat ze verhuurd worden. En in de winterperiode dan neemt de stichting ze weer oer. En die gaat ze dan weer onderhouden. Ja. Dat is een mooi gezicht, hè? Prachtig, ja. Als het gewoon dat beeld just, dan prachtig mooie shotjes voor de wiens of voor het gaan. Dat is magnifiek mooi gezicht.